You carry your bear spray in an easily accessible location, such as a belt holster or shoulder harness. Make sure to be cautious and aware of your surroundings when hiking in bear country. Hi. Hey, how are you? Here you go. All right, thank you. Do you need a map or a park guide? Yes, please. There you go. Okay. Have a good day. Thank you. Bye-bye. File. Ja, dan weet je dat er iets te zien is. Beer of... Ja, waarschijnlijk een beer, ja. File, kijk. Nou, ze hebben blijkbaar een beer de boom ingejaagd. En nu proberen ze weg te jagen. En ze houden dus het verkeer op totdat die beer weg is. Maar de beer zelf zie ik niet. Ik heb net de tent opgezet en er loopt een beer tussen de tenten. Ik zag hem daar ergens. We gaan even op zoek. Hij liep hier ergens. Het wordt lachen 's nachts als ik naar het toilet moet. Dan gaan we dan weg van de massa's. Ik heb mijn berenbelletje aan en een fluitje erbij en mijn berenspray. En dan maar hopen dat ik niemand tegenkom. Ik bedoel, geen enkele beer. Nog geen beer tegengekomen, gelukkig. Ik moet zeggen dat de tijden dat ik in de jeugdbeweging was, nu van pas komen. Want ik loop natuurlijk heel de tijd liedjes te zingen en zo. Mensen zouden denken dat ik gek ben, maar er komt niemand tegen. En over een dikke 2 kilometer of wat, moet ik bij een waterval komen. Een makkelijke wandeling hoor, het is vlak. Maar het is uitermate wild en prachtig landschap eigenlijk. Maar je bent nooit 100% op je gemak, zeg maar. Je moet altijd uitkijken. Want daar bijvoorbeeld links staat een bison. Die staat lekker te grazen. Kijk. Die trekt zich van mij niks aan. Je moet afstand houden, zeggen de regeltjes, 100 meter. Ja, ik sta hier nu en hij staat daar en dit is wat, 30 meter of zo. Ik weet het niet. Hij staat gewoon lekker zijn ding te doen. Oh, daar is nummer 2, die staat links tussen die 2 bomen. Ja, zo gaat het hier. De wildernis. Er zit een beer. Ik weet niet of je hem kan zien. Hij heeft geen zin om weg te gaan. Shit. Ik ben weg.